Kom terug hier aan het station van Sint-Niklaas. Ik heb mijn boodschappen achter de rug. Ik ga nu terug vertrekken naar Nederland. Maar opnieuw hier, ja, de vrijheid van de mobiliteit is toch absoluut van belang. Hier wordt een deelfiets, hier staat verder ook de steps.
toekomst, klinkspoor en verwelking.